En die zit aan de andere kant ook aan. Ja, verder. Dit neem ik wel in een buikspier. Ja. Nou hak. Dus mag gerust onder de auto, gebeurt niks. Blijft uiteraard hangen. Dit zijn de remleidingen. Ik wou graag leren hoe ik een baan vervangen moest. En ik ben dochter van een graadjaar, dus ik weet wel hoe het mat. Maar ik zit heel veel op het dik en ik heb vliegend hier 3 keer de ANWB bellen voor een lekker baan. En toen dacht ik van nou... Ik moet maar in bijles zijn. Ja. Ja, het maakt alleen. Dit valt er net aan. Nou, de stekker halen we eruit. Safi, hier ben we. Daar zit je. Freddy? En kist dat met die leerlingen? Ik ken er een hele brood maar ja. Ik krijg aanstaan al je concurrentie. Nee, het gaat super. Hartstikke leuke avond. En, ja, dit is voor herhaling vatbaar. Hè? Ja, ik heb me echt vat dezelfde Jonas Oormel toen ik het lezen niet. Maar ik ben mooi op tijd, want het zie je binnen een week ook. Ja, maar ja, wel geweldig. Ik denk, ja, het wordt vaker de man die. Maar bij vrouwen ken ik wel wat, hè? Je wilt het zelf wel dwang kennen. Ja. Toch? Want wat doe je zelf voor een auto? Net. Tanken, alles net. En poetsen. Dan ken ik dat klempje vinden, want die ken ik niet vinden. Ik vier al eer handjes, maar... Het kon nog wel eens even door hier, denk ik. Maar nou heb je hem echt een ladies night. Maar komt er ik nog mannen, jong? Want volgens mij kennen heel veel mannen nog wat leren, hè? Ik ben mee bezig. Dat is je werk opzetten. Ja. Ja, die wil het net aan, ja, maar de meesten weten ik net voor je. Nee, je dat, hè? Ja. Ja. Want wat komen jou dan wat zien? Nou, de meeste keer de motorkap net die op hem krijgen, hoor. Had ik nog zelf een keer die achtervangen, maar dan kon wel eens even door hier. En baanverwisselen haak al een keer die in. Maar dat is nog een hele tour. En dat slaggenwol? Nou, daar heb ik even wat hulp bij nodig, want ik kreeg de bouten net los. Die zitten zo vast. Dan is de ANWB wel even bellen, neem ik aan. Of, Nou, nee, is Heid. Oh, dan komt Heid? Ja, dan komt Heid. Bezwaring ervoor dat het wordt nog onderstuurd. Wel uit jouw krik in de auto. Ik heb geen idee. Dat zit wel achterin lezen ergens. Verder, nou, ik zal morgen wel even op struin met alles leidt en met alles is. En ik heb van hem wel begrepen dat het boekje echt heel belangrijk is. En hij het boekje ooit wel een keer lezen? Nee, nog nooit. En wel leidt het boekje? Ik denk van in dashboardkastje. Daar ging ik vanuit. Hoe is het, jong? Ja, machtig. Ja, dat is een schitterende jong. Hartstikke mooie jong. Nou, kijk. Dit is toch machtig. Daar weer. Aha. Even zo'n aha-moment. Heel eng. Heel eng? Nee. Ja, nou ja, tuurlijk. Wat je ziet gebeuren. Ja, nee, het ziet er dramatisch uit. Ja, precies. Ik vind het erg leuk om met mijn handen bezig te zijn. Ja, en dan hout bewerken, dat is helemaal iets moois. Via hoorde ik van iemand van ja, er zit een vioolbouwschool in Makkum. Is dat niet wat voor jou? Want je bent zo handig. En zie hier, nou ben ik al zeker een jaar bezig met vioolbouw. En doe je dat iedere keer zo'n stukje? Ja. Je gebruikt altijd die bovenkant, hè? Je laat hem nooit daarop rusten. En mocht dat nog niet werken, dan kun je dus in de lengte. In de lengte kun je met zo'n kwastje kun je veel doen. Ik ben er via een enorme omweg gekomen. Ik ben ook een late roeping. Ik heb het mezelf ook geleerd en ik ben het onder andere, ik ben het natuurlijk gaan doen omdat het vak me hevig interesseerde. Met hout kon ik wel overweg. Van muziekinstrumenten wist ik meer dan genoeg af. En toen ben ik het op een goed moment gaan doen.
omdat ik ergens besloten had dat ik iets wou gaan doen waar ik niet op mijn 65ste uitgegooid kon worden. Ik ben nu ook 65. Ik maak zelf wel uit wanneer ik stop met werken. Oké. Ja. Een opleiding mag ik dit natuurlijk niet noemen. Hè. Er komt geen inspectie aan de pas. Maar van deze omvang en van dit niveau is dit gewoon de enige in Nederland. Ja. Omdat ik styliste ben en ik wilde eigenlijk weten hoe is het bouwproces en hoe komt het zo voor elkaar. De bouwtekening, nee, die zit in het hoofd van Dirk Jacob. En hij leidt je gewoon door het bouwproces heen eigenlijk. De school hier is een enorm twee-richting-verkeer. Ik leer van de leerlingen precies evenveel als zij van mij. Sommige leerlingen zijn eigenwijs, die willen per se dit of per se dat. En dan zeg ik, nou oké, ik doe dat niet zo, maar nou, als je dat nou echt wil, vooruit maar. En daar leren we dan ook weer van. Ik speel helemaal geen viool. Misschien dat als die af is, dat ik dan denk van, nou, ik moet toch maar eens op les gaan. Dit is op verzoek van mijn vrouw. En toen hij nog niet gelakt was, heeft ze er ook al uitgebreid op gespeeld. En ze vindt het een fantastisch instrument. Klinkt beter dan de door een professional voor haar gebouwde alt. Dus dat vervult van trots, zou ik maar zeggen. Ja, mooi zo.